Graag. We zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Ja, En we moeten graag weten, wat hing het er bij jou boven de bank? op de bank. 2 schilderijtjes. Oh, we die even zien. Jazeker. Nou ja, dat had mijn vriendin, dat is creatie van mijn vriendin. En die had het van een week de kruiktuin inzetten. Dus ja, dat zo hemzelf wel. Dat ben 2 bloempjes. Een creatie van die vriendin? Ja. Die had het even niet zo. Uitzacht. Ja. Oh, ik denk zelf maken. Nee, net zo maken. Nee. Maar dat bent waar dezelfde, hè? Ja, dat vindt wel hetzelfde, ja. En dan heeft die vriendin ik vregen werden dat ze dan 12 precies dezelfde creaties ophingt. Nee, dat ga ik net vragen. Nee? Maar dat is zo mooi symmetrisch, hè? Ja. Ja. Oh, dus dat is het. Dat is het. Wat vind je er zelf van? Ja, ik vind het wel leuk. Ja? Ja. Bemoeist jou die, ik wil eens maar niet in die ochting of dat alleen aan die vriendin dat? Ja, wij doen het jaren. Twee keer. Ja. Ja, dan ga ik zeker wel, ik ga er wel een mening over. Oké. Ja. Dus dan list hij wel gelden. Ja, zeker. Ja, als ik het mooi vind, dan ga ik mijn mening daar wel over. Oké. Ik wil net zeggen dat het net gebeurt, maar dat is wel een verhaal. Maar je bent wel aardig van symmetrie inderdaad. Ik zit 2 potten er, 2 denkjes, Ja, dat heeft hij wel wat, hè, die symmetrie. 2 tafeltjes. Ja, zeker. Als je hem dan straks nog een 12 krijgt, is het helemaal goed. Ja, hou maar op.